De PvdA vindt dat iedereen dezelfde kansen moet krijgen in Friesland om te leren en te ontwikkelen. Als PvdA zetten we ons daarom in om de samenwerking tussen de Friese onderwijsinstellingen en lokale en regionale ondernemers naar een hoger plan te tillen. We zorgen ervoor dat de vakscholen in Friesland blijven bestaan, zodat het goede onderwijs dat we hier hebben niet verdwijnt als het economisch tegenzit. Friesland is een provincie van makers, denkers en doeners. Daar mogen we grutsk op zijn en daarin moeten we investeren. Van de zorg tot het klimaat, met de uitdagingen van de toekomst, moeten we ervoor zorgen dat onderwijs en werk goed op elkaar aansluiten. Daarom zorgen we voor onderwijs op maat en dicht bij huis, met een trots mbo, waar studenten gelijk in de praktijk ervaring kunnen opdoen. Ook voor mensen die al van school af zijn, maar nu geen werk kunnen vinden, willen we dat er werkervaringsplekken zijn. Hierdoor krijgt iedereen de kans om echt mee te doen. Daarnaast vinden we dat er meer aanbod moet komen voor werk in verschillende sectoren, zodat het werk beter aansluit op de opleidingen die we hier hebben en er mogelijkheden zijn die bij je passen. We willen dat iedereen werk kan vinden in onze provincie, ongeacht welk opleidingsniveau, zodat als je klaar bent met school er natuurlijk werk voor je is. Werk in het toerisme, de landbouw, de vakspecialisten in de bouw of de elektrotechniek, de watertechnologie, de zorg. Het maakt Friesland economisch sterk en mooi. De PvdA wil hiermee kansen creëren voor iedereen, omdat we allemaal onze eigen talenten hebben. Dit is U is ideaal voor Friesland.